We staan hier met z'n allen natuurlijk een feestje te vieren. Hè. Dat is hartstikke mooi. We zijn 4 jaar weer begonnen. We hebben wel een doel voor één, maar zien de objecten ik van regeljouwing en alle moeilijkheden die we zien kan binnen. Ik denk dat we dan met z'n allen heel gerust geweest zijn op het resultaat. Dus ik ben er heel wies mee. Het mooiste om deze regeling vind ik toch, en deze projecten vind ik dat het van onderop komt. We hebben in Friesland eigenlijk best wel een hele unieke gearwerking. Zo'n agrarische collectieven. En Landscape Friesland die ontzorgt die agrarische collectieven. Die brengt de kennis in, zodat het een heel mooi resultaat wordt. Ik vind het echt heel dapper van agrariërs dat ze, er komt heel veel op een boeren hier dat ze dan de stap nemen om echt te kiezen voor maatregelen die iedereen in de hele provincie van het landschap van genieten kan. We zien in deze tijd van polarisatie, landbouw, natuurlijk het erdoor. Maar met dit project zien we dat dat helemaal net hoeft. En dat je echt een hele mooie gearwerking krijgen kan. Waar en het boerenbelang vertegenwoordigd wordt, en het natuurbelang en het landschapsbelang in onderlinge afstemming. Zo ken het dus ik. En wij binnen drukdwanden om die regeling weer zo in de stijgers te krijgen dat dit project terugzet worden kan. Vooral de succescategorieën, daar gaan we mee terug.